zeggen, een zoon heb je voor altijd. En een dochter is vanaf de geboorte van iemand anders. Een zoon brengt bij je trouwen een nieuwe dochter de familie in. Terwijl een dochter bij je trouwen de familie verlaat om iemand anders vader en moeder te noemen. Dus, zeggen ze, moet je wenen bij de geboorte van een dochter. Je hebt haar te leen. Mijn familie weende niet. Hun harten zongen toen ik werd geboren. Hun eerste dochter. Op de zevende dag zong mijn opa zachtjes de oproep voor het gebed in mijn oor. En noemde me voor het eerst bij mijn naam. Bahar. Mm-hmm.